Hey, welkom bij iets nieuws dat we gaan proberen. Working title is DigiP Unplugged. Het zijn gewoon actuele dingen in de wereld waarvan wij denken van, yo, dit moet even over hebben. Ja, precies. En ik heb hier langs mij. Ik bedoel, er zijn weinig afleveringen waar je het niet over hem hebt. De one and only Ye West. Kanye West. Kanye West, tegenwoordig bekend als Ye, rapper Ye. En hij is, laat het gewoon meteen... Hij had een aardige crash-out. Hij ging helemaal los op X. X is natuurlijk nu overgekocht door Elon Musk. Dus dat betekent dat iedereen weer alles kan en wat hij wil zeggen op het internet. Want volgens mij op Twitter kon dat niet. Waren er wel beperkingen of richtlijnen. Ja. Zo van waar je aan moet houden. En Kanye dacht, daar ga ik eens even goed gebruik van maken. Want ik meende dat het zo begon, omdat hij eerst was hij vooral best wel weer wat actiever op Instagram. Volgens mij, jij volgt hem ook op Instagram, dus je ziet af en toe dan een rare foto van hem of van zijn vrouw voorbij komen. Ja, want dat is natuurlijk ook een beetje het hele drama wat nu speelt, hè? De Grammys. Ja. Daar was hij samen met... Bianca, ja. Ja, wat daar gebeurde. Het bleek toch dat... Wat is er in jouw ogen gebeurd? Ik heb niet heel veel van de Grammys meegekregen. Natuurlijk buiten dat Kendrick best veel gegrepen heeft. En Billie Eilish daarentegen niks. Heel niks, nee. Wat ik overigens wel sneu vond, want volgens mij was Birds of a Feather. Ja, dus dat is een liedje. Volgens mij heet Hit Me Hard and Soft of zoiets, ja. Dat ze daar toch wel echt wel de hart en ziel in gestoken heeft. En dat het blijkt dat dat minder geapprecieerd werd dan dat ze dacht. Ja. Maar ja, toen kwam opeens voorbij meneer West. Met zijn... Het is wel zijn vrouw, toch? Ja, ze zijn gewoon getrouwd. Ja, met Bianca. En die had eigenlijk niet heel veel meer aan dan het verzakje bij de Albert Heijn waar je tegenwoordig je aardappel in doet, zeg maar. Ja, het was volgens Ye een zelfgemaakte... Nee, weet je wat? We gaan gewoon Kanye West zeggen. Want Ye is zijn naam voor als je respect voor hem hebt. Maar in dit geval zijn we een beetje... Ja, jij bent... Ik zag het... En dat is waar ik zag gisteravond opeens 3 Kanye West albums op Instagram. Met daarbij het is meer een statement wat ik wou maken. Zo van, ik ben er ook niet mee eens met wat hij allemaal heeft gezegd. Waar we zo even op terugkomen. Ja. Want wat heeft hij nou gedaan? Hij heeft gewoon zijn X geopend en heeft gewoon 200... Het is echt... In 12 uur 200 en het gaat ook tweets echt... gemaakt. Het gaat zo ver. Je hebt me gisteren het een en ander doorgestuurd. Ja. Met eigenlijk waar het om komt, ik ben eigenlijk hartstikke arrogant. En niemand kan met mij wat te maken en ik doe het eigenlijk allemaal voor het geld. Ja, en hij vergelijkt zich ook met met de Duitse guy. Een onhandige, sociaal onhandige, afgewezen kunstenaar van een tijdje terug. Ja. Weet je, en ik vond het sowieso... Ik heb Kanye West altijd een beetje... Zo al een gekke man gevonden. Ja, weet je, toch als je inderdaad kijkt naar wat hij allemaal doet... En ook hoe hij altijd belooft muziek uit te brengen en het dan vervolgens niet doet. En is hij daar niet de ergste in? Het kan nog erger. Het kan erger, ja. Maar... en natuurlijk dat hele stukje... dat hele stukje bipolair, waar hij nu laatst van zei... Ik ben helemaal niet bipolair, ik heb autisme. Ja, er kwam laatst in de Download... is een soort podcast met Justin nog wat. LeBoy of zoiets. Just een of andere interviewer. Goede vrienden met Kanye. En die hebben dus echt deze week nog een interview uitgebracht. En daarin zei ik... volgens mij ben ik gewoon fout gediagnosticeerd. Ik vind het ook echt een kut. Gediagnosticeerd. Dus volgens mij. Volgens mij zei Bianca dat zo van... Ja, ze zeggen toch dat je bipolair bent, maar ik heb meer het idee dat je autisme hebt. Dus eigenlijk is dat het meer. Ja. En toen was Kanye, oké, ja man. Volgens mij, dus en die gaat er ook echt, van uit. Het is ook echt gewoon een beetje...
hij is de afgelopen week best wel populair. Ja. De Grammys, dat naar buiten komt, nu dat gebeurt. Ja. Dus sommige mensen denken ook dat het een aandachtstunt is. Ja. Hij heeft ook toegegeven, ik domineer gewoon over mijn vrouw. Want waarom zou zij zich zorgen moeten maken als gewoon een biljonair als man heeft? Dat is gewoon ook zijn bio, volgens mij, biljonair. Zo van, miljardair in het Nederlands. Ja. Gewoon making monies. Dan geeft hij ook af en toe een update met hoeveel geld hij aan het verdienen is, continu. En dat hij eigenlijk helemaal niemand meer vertrouwt. Dus dat... Ja, en toch heb ik dan zoiets van, ik ben natuurlijk geen dokter of zo. Dus, maar volgens mij zijn dat toch wel een beetje bipolaire trekjes. Ja. Maar goed. Hij heeft altijd, ook bij de Grammys in 2009 was dat met Taylor Swift, dat hij op het podium kwam. Of all time! Is dat Ja, zeg van... Beyoncé made the best video, music video of all time. Ja. Of George Bush doesn't care about black people. Ja, en dat soort allemaal dingen. Van die random dingen. Hij heeft toch wel al een paar dingen gezegd. En dit is nu wel een beetje de ergste crash-out die hij gehad heeft, zeg maar. Hij heeft eerder gezegd dat hij... in 2022 heeft hij ook best wel antisemitische uitspraken gedaan. En daarvoor is hij toen helemaal gecanceld. Dat klopt inderdaad. En toen heeft hij eigenlijk ook 2 jaar niks meer van zich laten horen. En toen opeens kwam dat Vultures weer. En toen van, jongens, jullie hebben me gecanceld en ik sta nog steeds. Hè? Dus hij wou ook een soort statement maken van, ik ben niet te cancelen, ik ben hier God op aarde. Ben jij dan nu echt klaar mee, zeg maar, na dit? Want weet je, volgens mij hebben we het in aflevering 2 of 3. Het was echt heel erg in het begin dat we het echt al over Kanye hebben gehad. En dat is eigenlijk elke aflevering... Het werd ook op een gegeven moment meer een beetje een ding van... we hebben het nog niet over Kanye gehad, deze aflevering. We geven Joel zijn Kanye praatje en dat is het dan weer, zeg maar. Ik vond het gewoon altijd heel cool wat hij allemaal deed. Maar achteraf weet ik niet of dat allemaal zo cool was. Ik vond het gewoon wel echt een ding zo van... hij durft dat gewoon zo te zeggen. Ja. Hij doet dat gewoon. Hij heeft gewoon scheid. Hij heeft gewoon scheid aan iedereen, ja. Dat vond ik wel wat hebben. Dat vond ik wel... omdat ik vroeger ook al als een beetje voorzichtig... En daarom zag ik dat een beetje als mijn voorbeeld. Zo van, hij doet dat gewoon. Hij zegt gewoon, ik ben de beste hier. En je kan mij geen advies geven. Hij zegt eigenlijk gewoon, fuck jou. Ja, dat zegt hij letterlijk. Maar ook bijvoorbeeld, een van zijn beste vrienden, die heette Virgil. Heeft hij echt heel veel mee samengewerkt. Opeens zegt gewoon, fuck Virgil. Ja? Volgens mij ook van die rennen. En die man is gewoon overleden, volgens mij 2 jaar geleden. Dus echt uit het niets gewoon kwam dit. En ik denk dat mij dat gewoon een beetje liet nadenken. Zo van, moet ik het toch nog wel langer willen? Zo fan zijn van zo'n bipolaire... Of autistisch. Of autistische, artiest. Ja, weet je, niet dat bipolaire autisme daar natuurlijk iets mee te maken heeft. Absoluut niet. Het is ook gewoon de soort persoon die hij is zelf. Weer even terugpakkend op de Grammys. Hij had de dag daarna, of 2 dagen daarna... had hij op Insta gezet van... my wife is the most Googled person on earth right now. Ja. En daar ging hij wel helemaal... Dat was 3 dagen lang was dat zo van... I married the most Googled wife. En dat is gewoon van... Weet je wel, tuurlijk trek je daar populariteit mee... als je die vrouw praktisch gezien... naakt over zo'n catwalk laat lopen. Wat ik ook sowieso... Ik vind de Grammys qua outfits altijd heel... die guy met dat... Ja, de zoon van Will Smith is dat volgens mij. Oké. Ja, dus allemaal een beetje gek. Allemaal met het kasteel. 10 jaar terug Lady Gaga toen in die vleesjurk. Volgens mij was dat bij de Grammys. Ja. Maar wat ook nog een theorie is... dat dit allemaal hoort bij de rollout van zijn nieuwe album, Bully. Omdat hij in deze tweets gewoon mensen pest. En zijn nieuwe album heet Bully. Niet Vultures 3? Vultures 3 weet niemand
waar dat blijft. Want dat was toch het hele plan, dat die Vultures 1, 2 en 3 zou droppen. Nou, hij heeft nooit, Ty Dolla $ign, met wie hij die albums maakt, heeft wel gezegd, ja, Vultures 3 is on the way, it's gonna be the biggest album of the year. Maar we gaan het zien. Maar nu dus Bully en daar is hij ook aan het teasen en daar in zijn interview. Misschien moet je dat ook gewoon eens kijken, dan heb je ook iets meer. Ja, dat wil ik best wel eens. Volgens mij 20 minuutjes. En daar vertelt hij ook meer over zijn album. En wat ik ook wel cool vind, van, ja, wat is voor jou echt het belangrijkste in je leven momenteel? En dat is nog steeds zijn kinderen. Maar ik weet niet, als je je kinderen vooraan staat en zo'n dingen doet, ik weet niet of dat dan een toekomst geeft voor je kinderen. Dat, en je hebt als ouder, heb je natuurlijk ook gewoon wel een voorbeeldrol. Ja. En ik denk dat dat sowieso iets is wat heel veel mediamensen, heel veel mediabekendheden zich vaak niet realiseren. Weet je, ik heb dat hetzelfde nu met zo'n Enzo Knol en zo'n PewDiePie. Weet je wel? Dat zijn... De Enzo Knol is, ik weet niet of het nog steeds is, maar was op één moment de allergrootste Nederlandse YouTuber. Mm-hmm. Volgens mij heeft hij het nu ondertussen ook een beetje lager, omdat hij nu... PewDiePie, hetzelfde geval. PewDiePie is lange tijd de grootste YouTuber. En die hele subrace met T-Series en dat soort dingen. Dat zijn dingen die kan ik me nog super goed herinneren dat allemaal gebeurde. Ja. En ja, weet je wat, die hebben nu toch... En dan heb ik ook zoiets van, maar goed, er gaat ook een moment zijn dat jouw kind daarachter komt. A, natuurlijk, mijn vader is een internetpersoonlijkheid. B, hoe confronterend gaat dat zijn, weet je, op een middelbare school? Opeens gaat zo'n kind zich afvragen. Ik zag laatst een filmpje van de Kardashians. Mm-hmm. En toen zat Kim Kardashian met North in de auto en vroeg North... Ja, waarom maken mensen altijd foto's van ons? Waarom? Dat soort dingen. En toen zei ze van, ja, je vader is een hele bekende rapper en ik heb gewoon een grote kont. Zoiets. Nee, geen waarde. Dit is trouwens Kees. Ja, dit is voor de kijkers. Dit is Kees. Voor de luisteraars. Kees is kat. Kees is onze kitten. Hey meisje. Wil jij iets zeggen over Kanye West? Ze komt alleen eigenlijk, of ja... Nee, je wil niks zeggen over Kanye. Je houdt je gewoon... Je houdt je... Nou, daar gaat ze. Hoe ga ik dat aanstekelijk? Ja, volgens mij wel. Nee, maar ik wel... Want weet je, die hebben ook dingen gezegd. Wel, zo'n Enzo Knol en zo'n PewDiePie. Ik bedoel, maar die zijn nooit echt gecanceld, heb ik het idee. Of wel? Ja, nee, niet per se. Maar goed, weet je, als je teruggaat naar de allereerste video's van Enzo Knol en de allereerste... Weet je wel, dat zijn dingen, daar zijn die mensen ook gewoon nog op zoek naar hun contentstijl en dat soort dingen. Dus ik heb dan ook zoiets van, ja, in hoeverre kan je je eigen kind beschermen tegen jouw internetpersoonlijkheid, weet je wel? Want je gaat dat niet kunnen verbergen. Weet je wel, stel Mr. Beast krijgt ooit een kind. Ja. Er is no way dat hij kan verbergen wat hij allemaal gedaan heeft, weet je wel? Je kan dat niet weerhouden van zo'n kind van... Ja, ik heb wel eens een paar filmpjes gemaakt op het internet en dan erachter komen dat hij 350 miljoen abonnees heeft, weet je wel. Mm-hmm. Ja. Wat ik absurd vind, overigens. Maar ja, maar was het, even terugkomend op Kanye, was er niet ook nu een heel ding met Kanye dat Bianca helemaal niet wou dat ze dat aandeed naar de Grammys? Of is dat allemaal gewoon groter gemaakt voor de media? Nou, wat wel opvalt is, sinds dat ze met Kanye is de origineel architect. Komt uit Amerika, maar heeft gestudeerd in... Australië. Mm. En sinds dat ze met Kanye is, draagt ze wel een heleboel minder kleding. En dat was bij Kim Kardashian ook. Toen zij met Kanye was, droeg zij gewoon in het algemeen minder kleding. Dat vond Kanye gewoon helemaal hot of zo. Ik weet het niet. Die vindt het belangrijker dat zijn vrouw, weet ik veel, tentoongesteld wordt. Kees, kom op! Kom. Mijn arm echt even aangevallen. Kom, nu is het klaar. Zo, kijk mijn arm, joh. Ja, kom nou eens gewoon liefjes erbij zitten. Laat eens zien aan het internet hoe leuk je bent. Ja. Hè? Maar ja, Bully heeft ook al een release datum. In juni. Denk je dat hij zich eraan gaat houden? Nee, volgens mij in dat interview was zo van... vroeg die interviewer zo van... Ja, wanneer komt Bully uit? En toen was Kanye zo van... Ja, heb ik eigenlijk nog niet erover nagedacht. En toen vroeg ze wel... Ja, Noor. Was jij niet
de 15e jarig. Ik zei, oké, dan gaan we dan het album droppen. Dus er is ook allemaal ter plekke bedacht. Ja. Maar ook bijvoorbeeld, hoe kom je op Bully? Dat heeft hij ook verteld. Zijn zoon, Saint... want hoeveel kinderen heeft Kanye? Er was een stuk of 4 of zo. In Northwest, Saint West. Ja, die andere weet ik niet. Volgens mij 2 jongens, 2 meisjes. Billy West. Nee. Nee, maar... En de Westfold. Die is voor Lord of the Rings kijkers. Ja. Where was... Kees, kom op. Nou goed, vertel verder. Oh ja, waarom Bully? Saint was dus kinderen aan het trappen. Ja. En Kanye was zo van... Why you kick them? En Saint was... 'Cause they weak. Dus... ja man, dit is het, Bully. Zo gaan we het noemen, dus het is allemaal ook heel random. Toch vind ik dat ook een beetje vreemd dat je dat als ouder toestaat. Mag ik dat zeggen? Ja, hij vroeg het zo van... Why you kick them? 'Cause they weak. Ik zei, nice. Oké, zo gaan we het album noemen. Bully. Ja, maar goed, dan heb ik ergens ook wel zoiets zo van... Bully. Ja, weet je, ga je dan als ouder zeggen... blijf vooral lekker doortrappen, of wat? Weet je wel? Ja. Oh, Kees heeft de kabel... Kom. Kees? Nee. Gaan we niet doen. Nee, maar ook het hele album is AI. Echt? Ja. Dat heeft hij ook gewoon gezegd. Van, hij ziet AI als een tool. Net zoals autotune. Dus hij pakt... Nou, zijn stemmen zijn wel gewoon echt, maar hij pakt gewoon hoe hij samplet. Hij pakt gewoon een liedje. Die gooit gewoon in het programma en die scheidt dan de drums, de vocals en de melodie. Ja. Dus hij vindt dat, dit de nieuwe norm wordt. En daarmee wil hij ook andere artiesten aansporen om het zo te doen. Ja, en Kanye staat sowieso wel een beetje bekend om zijn originaliteit qua samples. En Ozzy Osbourne die hem gezegd heeft, je mag het niet gebruiken. En dat hij het dan alsnog gebruikt en zo en dat soort dingen. Is dat die van Good Don't Die? Ja. Oké. Ja. Nee, maar... Ja, want dat was ook. Toen dat uitkwam... Een Virtuals 1 toen dat uitkwam en die sample daarin zat... toen kwam er ook echt een statement vanuit Ozzy Osbourne. Van... weet je wel, ik heb als dingen heb ik nee gezegd. En hij heeft het alsnog gebruikt. Dus ik wil hier ook helemaal los van staan. Weet je wel, ik heb geen affiliatie met... En dat soort dingen. Nee. En toch blijf ik het altijd wel grappig vinden dat hij gewoon weggekomen is met die dingen. Ja. En dat er niemand is die uiteindelijk gewoon heeft gezegd... Maar dat kan je eigenlijk helemaal niet doen. Weet je wel, dat soort dingen. Ja, hij denkt gewoon dat hij alles kan maken. Ja, dat. En ik denk ook dat is wat hij nu een beetje wil laten zien met die tweets. Van, weet je wel, ik kan zoveel tweeten als ik wil. Een van die dingen was ook van... I don't read the comments because no one influences me of zoiets. Die stond in die screenshot die jij mij gisteren doorstuurde. Dat ik dan ook zoiets heb van, zou het inderdaad een aandachtsdingetje zijn? Of is het echt een... Ja. Is het echt een van, luister, ik ben er gewoon klaar mee of zo? Ja, maar hij wilde ook gewoon laten weten dat wij allemaal mislukt zijn. Bijvoorbeeld zeggen, you all slaves to Nike when you dare. You slaves to your label. You slaved to the... Ja, dus heel veel N-words. Met Nike had hij toch laatst ook troubles? Ja, Adidas. Of Adidas, ja. En nu heeft hij... dat zijn we helemaal vergeten. Dat hij heeft ook heel veel in het begin... Hij begon eigenlijk met tweets met Free Diddy. Ja, Free Diddy. En toen heeft hij ook Diddy merch uitgebracht. Dat ik ook denk zo van... Nou. Ja, dit heb ik op school meegekregen. Ik loop nu stage op een middelbare school. En we zaten inderdaad in de les multimedia, was ik rond aan het lopen. En toen hoorde ik een van de leerlingen inderdaad zeggen... Wow, Kanye heeft getweet, Free Diddy. Dat ik ook echt zoiets had van, pardon. Ja. Maar wat ik ook heb gedaan op mijn Instagram... Ik heb dus een paar Kanye LP's. En ik heb gezegd zo van... Te koop als statement. Maar ik krijg dus echt heel veel berichtjes. Ja, serieus? Hier, kijk maar, hier erboven.
Allemaal mensen die ze willen hebben. Maar die zijn dan niet op de hoogte of... Ik weet het niet. Maar ik weet niet of ik ze echt ga verkopen. Maar ik dacht meer als een leuk statement. Maar ook van... maar je verkoopt ze dus niet? Nee, klopt wel. niet. Ja, en ik zag ook dat Pepijn had fuck Kanye West gegooid. Maar die heeft ook geboden hè, op mijn... ja, ik zag het inderdaad. Dit is wat anders. Dus dat had ik eigenlijk niet verwacht. Dus nou ja, ik kan wel heel makkelijk geld nu verdienen. Maar ben je van plan om ze echt te verkopen? Of was het meer een van... Nou, luister, degene die mij nu kent als Kanye-fan, zeg maar... Ja. Die weten nu van... Het is ook voor mij als een soort van... zoals je het net eigenlijk heel mooi zei in het begin van... Zo'n artiestennaam is J, dus zo noem je hem als je respect voor hem hebt. Maar goed, nu is het dus Kanye. Ja. Nou, wat hij ook heeft, dat was zijn laatste tweet, maar die is volgens mij verwijderd of kan ik nergens vinden, is zo van... Dit was een social experiment. Dus het was een sociaal experiment. Ik heb in 12 uur alles kunnen zeggen wat ik wil. Ik heb nog al mijn geld, ik heb nog al mijn volgers, ik heb gewonnen. En toen heeft hij gezegd zo van... Ik hou van Joden. Ik hou van homo's. Is gewoon alles afgegaan van een lijstje van 10 dingen. Dus is dat een soort sorry of een soort excuus? Ik weet het niet. Ja, of zo'n soort realiseerpuntje van... of ik ga nu 200 tweets verwijderen en het internet nog bozer maken omdat ik ze opeens verwijder. Of ik doe een poging tot sorry zeggen. Ja. Wat we weten, sorry zeggen werkt over het algemeen niet heel goed op het internet. Ik bedoel, elke YouTuber apology video ooit wordt gememd. Het ligt er natuurlijk ook aan zoals je het doet. Toen dat tijd, vorig jaar of 2 jaar geleden ondertussen... die vrouw die toen met haar ukulele toen sorry heeft gezegd. Ja, goed, dat soort dingen. En ik denk ook dat dat een beetje het gevaar van het internet is. Ja. Dat is eigenlijk waar we als kind al meestal voor gewaarschuwd worden. Althans, mijn ouders waren er altijd wel best van... alles wat op het internet staat... Weet je wel, je kan het verwijderen, maar het staat op het internet. En Ja. alles staat ook voor altijd op het internet. Ja, dat is zo. Weet je wel, het internet is aan de ene kant een heel mooi middel. Iets waar we ook echt als mensheid echt wel vooruit mee zijn gegaan. Maar aan de andere kant is het ook heel gevaarlijk. Ja. En weet je, dat is ook, als je kijkt naar dit soort dingen... ja, wie weet wie dit allemaal leest. En wie weet wie dit allemaal... opvangt of verkeerd opvat of een ditje of een datje. Weet je, het kan allemaal zo misgaan. Ja. En hij bouwde het ook zo op. Want hij begon zo van... jongens, ik ben pas 34 dagen in het jaar. Of zo van een... hij begon een beetje met die grappige tweets. En hij bouwde het echt op. En hij begon eigenlijk met inderdaad die... Oh, hij zit gewoon in mijn broek. Oké. Nice. Kees is echt de luchtigheid van deze video. Hij maakt het heel wat luchtiger. Oh, hij gaat... Ja, ga je weer? Zonder Kees in deze aflevering was het echt heel depressief. Ja, ik echt denk dat we hier niet meer gezeten hadden. Maar ja. Dus ik weet ook niet of ik het nu ga stoppen met... Nou, ik denk wel even dat ik even een pauze neem. Ja, kan je pauze. Ja, hè? Morgen hebben we de Super Bowl met Kendrick. Dus daar ben ik ook hyped voor. Dus nou ja, er zijn genoeg andere artiesten. Maar ik ben wel nog steeds van mening... Kanye heeft wel nog de beste, hoe heet het, catalog? Ja, de discografie. Ja, daar ben ik nog steeds wel mee eens. Alleen jammer dat het zo is moeten gaan. Ja, en dat hij een nieuwe track heeft uitgebracht vanochtend, ook heel random. De Fall Off. Dus ook, nou ja. En gaat dat ook een beetje ergens over? Of, Dus ook met die Ty Dolla $ign. Dus met wie die The Vultures. The Vultures album heeft gedaan. Of heet hij die niet zo? Ik zoek hem er even bij. Nee. Kees, laten we niet dat doen. Goed zo. Kat, hè? Oh, Wheels Fall Off. Ja. Birthday suit. Dat is naakt.
Ja? Ja, als je in De de birthday suit, dan ben je naakt. Oké. Ja. Nee, ja, goed. Kanye West, dus ja. Ja. Dankjewel voor het kijken en luisteren naar... Voor dit nieuwe... Ja, voor dit nieuwe ding. Ja. Dit zullen we af en toe eens een keertje doen. Gewoon als stel je voor Taylor Swift wordt overreden of zo, dan zitten we hier waarschijnlijk weer. Dan zitten we hier alweer. Ja, precies dat. Ja, dat eigenlijk. Dus dankjewel voor het kijken en luisteren. Het is ook verder geen nieuwsrecap of zo. We hebben het er gewoon over, delen onze meningen. Ja. Maar dat doen we sowieso bij Dit is Geen Podcast. Ja. Hou Dit is Geen Podcast in de gaten. Hou jezelf in de gaten. En tot de volgende keer. Tot ziens.